Voorprogramma. Dat ben jij. Ja, ik zei het al, mijn danser die is ziek. Maar toevallig, dames en heren, Tim heeft een jarenlange dansachtergrond. Dat is fijn. Tim, ja. Dus op het moment dat wij zo meteen de muziek erin gaan, mag jij helemaal uit je dak gaan om al deze mensen een beetje in te pakken, zodat wij vol voor je moet de volgende zaal kunnen. Ga zo vast komen. Tim is enthousiast. Dat is fijn. Weet je wat, Tim, waarom zouden we langer wachten? Haal je handen uit je zakken en dan gooien we de muziek erin. Ja, dat is naar jou. Pasjes en zo. Nee, oh. We hebben een beetje nood in de basiskamer. Wacht even, stop die muziek, Tim. Ik snap, misschien is dit niet de kans. Nee, misschien moeten we het over een andere boek gooien. Misschien nog wat meer modern, expressieve, romantische dans of zo. Voor alle vrijgezelle dametjes. Ben je nog vrijgezel? Nee. Ik kan meer van mijn ouders. Dan moeten we weer op. Wacht even, ik heb een noodoplossing, dames en heren. Ik krijg je af, Tim, ja? Dit kent ieder kind van 3. Ja. Volgens mij kun je bij je tenen. Ja? Prima, ik dans hem 1 keer voor je mee. Ja, daar komt hij, daar gaan we. Oh, schouders, knieën, nog een beetje folio, hè? Oh, schouders, knieën en tenen. Dat zijn niet je tenen, ga je tenen horen. Oh, puntje van je neus. En oh, schouders, knieën en tenen. Nog 1 keer om het af te leren. La, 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 la. Vita, wat heb jij nou weer eruit zitten? Weten we nu wel? Ja. Het is tijd voor de grote spektakel. Neem de mensen maar mee naar hiernaast. Ja, maar dames en heren, voordat we naar hiernaast gaan, ik zei voordat we naar hiernaast gaan, dus kan je allemaal je biezen pakken, hè? Maar dan kom je zo meteen niet meer levend het gebouw uit en dat zou ik persoonlijk jammer vinden. Want we moeten nog heel eventjes de veiligheidsinstructies doornemen, dames en heren. Dus kan ik jou eigenlijk nog goed voor gebruiken. Als ik nou eventjes verbaal communiceer naar iedereen, hè, de veiligheidsinstructies, zou jij dan voor de mensen die wat trager van begrip zijn, non-verbaal. Komt het bij jezelf allemaal binnen? Als ik zeg, dames en heren, spits uw oren, dan doe jij... Fantastisch, het gaat helemaal goed komen. Ook voor jou nemen we het allemaal even langzaam door. Daar gaan we. Oh, je. Armen, benen, hoofd en andere lichaamsdelen binnenboord, erin. Dat maakt mijn foto's is niet toegestaan, ook mag je niet filmen. Sluit alle beugels niet mee knopen en geen losse voorwerpen in uw zak bewaren. Petten, mutsen, hoeden en de pets afnemen. En als er onder ook de luchtdruk wegvalt, dan komen er bam om uit het plafond gevallen. Plaats deze ballonnen dan zo snel mogelijk over uw hoofd bij. Als je een kind bij je hebt, plaats dan eerst gewoon over je eigen hoofd en dan pas over het hoofd van uw kind. Heb je 2 of meer kinderen bij, kan ze armen achterlaten, anderen meenemen, we hebben een beetje haast vandaag. Binnen is het dragen van 3D-brillen verplicht. Lever deze nagebruik ook weer in, want we weten u te vinden. Oké, surfuur, dit is niet voor het aansteken van je sigaret, nee. Alleen voor entertainmentbelangen. En onthoud het allerbelangrijkste. Hi, ik ben Bob. Dankjewel, dames en heren. Ik ga heel eventjes naar achter op mijn pilletje Ritalin. En ik zie jullie zo meteen in de zaal. Jullie mogen